Les 1. Een mengeling van bestellingen. Hey Elsa, ik realiseer me net dat ik niets heb besteld voor de vergadering. Hallo Paul, echt. Dat is verrassend. Ben je vergeten je bestelling te plaatsen? Ik denk dat ik de instructies verkeerd heb begrepen. Ik dacht dat we voor onze eigen snack zorgden. Ik snap het. Dat is een makkelijke mix. Ik verontschuldig me voor de verwarring. Laat me je helpen erachter te komen. Bedankt, ik waardeer het. Wat zijn de beste opties voor een groep? Fingerfood is altijd een hit. Misschien wat sandwiches, chips en fruit. Geweldig idee. Die zijn gemakkelijk te delen en je hebt geen keukengerei nodig. Precies. Bovendien zijn ze snel te pakken tijdens pauzes. Wil je dat ik de bestelling plaats? Als je zou kunnen, zou dat fantastisch zijn. Ik zal natuurlijk mijn deel betalen. Geen zorgen. Ik zorg ervoor dat er een variëteit is, zodat iedereen iets heeft wat ze leuk vinden. Perfect. En ik neem wat drankjes mee. Klinkt als een plan. Met hapjes en drankjes wordt de bijeenkomst veel leuker. Absoluut. Bedankt dat je me wilde helpen. Ik ben je er een verschuldigd. Les 2. Ons avontuur plannen. Hey Elsa, heb je nagedacht over onze aanstaande reis? Hallo Paul, ja. Het is tijd om aan onze reisroute te werken en informatie te verzamelen. Absoluut. Ik denk dat we eerst de plaatsen moeten opnoemen die we willen bezoeken. Goed idee. Wat staat er bovenaan je lijstje? Ik wil echt de historische bezienswaardigheden zien. Ze hebben zoveel te bieden. Geweldige keuze. Ik ben ook enthousiast om de lokale cultuur en keuken te ontdekken. Ik ook. We moeten ook kijken naar eventuele festivals die tijdens ons bezoek plaatsvinden. Dat is een fantastisch idee. Festivals kunnen zorgen voor een unieke ervaring. Precies. Bovendien kunnen we onze maaltijden plannen op basis van de lokale specialiteiten. Jum, ik kan me al voorstellen dat ik al het heerlijke straatvoedsel moet proberen. Laten we ook kijken of er rondleidingen zijn. Zij kunnen ons helpen meer te weten te komen over de omgeving. Goed nagedacht. Ik ga online onderzoek doen naar de beste opties. Perfect. En ik kan wel een accommodatie vinden die past bij ons budget. Klinkt als een plan. Met teamwerk maken we deze reis onvergetelijk. Ik kan niet wachten. Plannen is tenslotte de helft van het plezier. Les 3. De uitdaging van dakloosheid. Hallo Elsa, heb je gehoord over het toenemende probleem van dakloosheid in Groot-Brittannië? Hallo Paul, ja. Het is zorgwekkend dat het aantal dakloze gezinnen sinds 1978 is verdubbeld. Absoluut. Duizenden gezinnen zijn dakloos en het is een complex probleem. Dat is het echt. Veel factoren spelen een rol, zoals het gebrek aan betaalbare huisvesting en de instabiliteit van de werkgelegenheid. Juist. Het is hartverscheurend om te denken aan kinderen die opgroeien zonder een stabiel huis.
Precies. Onderwijs en gezondheid kunnen er ook onder lijden als gezinnen dakloos worden. Wat nog zorgwekkender is dat veel mensen zich niet realiseren hoe wijdverspreid dit probleem is. Dat is waar. Bewustzijn is cruciaal. Ik denk dat gemeenschapsinitiatieven een verschil kunnen maken. Zeker! Programma's die ondersteuning en middelen bieden, kunnen gezinnen helpen hun stabiliteit te herwinnen. En vrijwilligerswerk kan ook het bewustzijn vergroten. Alle beetjes helpen tenslotte. Dat is een geweldig punt. We zouden moeten overwegen om een lokale inzamelingsactie te organiseren om deze families te ondersteunen. Ik vind dat een geweldig idee. Het kan een leuke manier zijn om de gemeenschap te betrekken en een positieve impact te hebben. Laten we eens brainstormen over wat activiteiten. Samen kunnen we zowel het bewustzijn als de fondsen werven. Les 4. Gezellige leesboeken. Hey Elsa, ik heb net een heel goed boek uitgelezen. Hallo Paul, dat is geweldig. Wat is de titel? Het heet The Night Circus. Het verhaal is zo betoverend en prachtig geschreven. Daar heb ik van gehoord. Het gaat om magie, toch? Ja, de sfeer is zo levendig en de personages zijn ongelooflijk goed ontwikkeld. Klinkt boeiend. Ik hou van boeken die je meenemen naar een andere wereld. Precies. Ik denk dat je het leuk zou vinden. Je moet het zeker eens lezen. Dat zal ik doen. En ik zal eens langs moeten komen om je knusse hoekje te ervaren. Je bent altijd welkom. Het is de perfecte plek om lekker weg te kruipen met een boek en een warm drankje. Dat klinkt heerlijk. Heb je speciale versieringen in je leeshoek? Ja, ik heb kerstverlichting en comfortabele kussens toegevoegd. Het voelt als een kleine oase. Ik vind dat een geweldig idee. Verlichting kan echt de sfeer bepalen om te lezen. Dat doet het wel. Bovendien heb ik een kleine boekenplank vol met al mijn favorieten. Een persoonlijke bibliotheek. Dat is geweldig. Ik kan niet wachten om het in levende lijven te zien. Ik kijk er naar uit. We kunnen daar een mini-boekenclubsessie houden. Les 5. De kleurrijke tuin. Hey Elsa, ik ben net klaar met het planten van wat bloemen in mijn tuin. Hallo Paul, dat klinkt heerlijk. Welke kleuren heb je gekozen? Ik heb rode bloemen geplant en die fleuren de ruimte echt op. Rode bloemen zijn zo levendig. Ik vind het geweldig hoe ze opvallen. Daar ben ik het mee eens. Ik heb ook oranje bloemen geplant om een warm contrast te creëren. Dat is een fantastische combinatie. Oranje bloemen kunnen echt energie toevoegen aan een tuin. Precies. En ik kon het niet laten om wat blauwe bloemen toe te voegen voor een koeler tintje. Blauwe bloemen zijn prachtig. Ze moeten een mooie balans creëren met de warmere kleuren. Dat doen ze. Ik heb ook paarse bloemen geplant. Ze voegen een vleugje elegantie toe. Wauw, je tuin klinkt als een regenboog. Heb je erover nagedacht hoe je ze gaat regelen? Ja, ik ben van plan de kleuren te groeperen voor een verbluffend effect.
Dat is een geweldig idee. Het zal als een levend kunstwerk zijn. Vind je het leuk om vaak te tuinieren? Doe ik. Het is ontspannend en ik vind het heerlijk om alles te zien groeien. Ik snap wel waarom. Tuinieren is zo'n lonende hobby. Ik kom graag een keer met je mee. Je bent altijd welkom. We kunnen samen meer bloemen planten en genieten van het buitenleven. Les 6. De wonderen van geothermische energie. Hey Elsa, heb je je ooit afgevraagd hoe geothermische energie werkt? Hallo Paul, ja. Het is fascinerend hoe de aarde energie kan opwekken vanuit haar kern. Precies. De lava verwarmt de oppervlakterotsen, die op hun beurt het ondergrondse water verwarmen. Dat is geweldig. Dus, wat gebeurt er met het verwarmde water? Het verwarmde water schiet als stoom of heet water naar de oppervlakte. Dat kan worden gebruikt voor energie. Ongelooflijk. Het is zoals de manier van de natuur om ons van hernieuwbare energie te voorzien. Toch, veel plaatsen gebruiken deze energie voor verwarming en zelfs voor elektriciteitsopwekking. Ik vind het geweldig dat het duurzaam is. Zijn er bekende geothermische locaties die je kent? Ja, Yellowstone National Park is een van de bekendste vanwege zijn gijzers. Gijzers zijn zo fascinerend. Ze zijn als de waterfonteinen van de natuur. Precies. En ze laten zien hoe krachtig geothermische energie kan zijn. Ik zou graag Yellowstone bezoeken en de gijzers ooit persoonlijk zien. Ik ook. Het zou een onvergetelijke ervaring zijn om de kracht van de natuur van dichtbij te zien. Les 7. Gerechtigheid begrijpen. Hallo Elsa, ik heb gelezen over de rechtssystemen in Engels sprekende landen. Hallo Paul, dat klinkt interessant. Wat heb je tot nu toe geleerd? Een belangrijk principe is dat een persoon niet door de politie kan worden vastgehouden, tenzij die persoon wordt beschuldigd van een misdrijf. Dat is een fundamenteel aspect van rechtvaardigheid. Het zorgt ervoor dat iedereen rechten heeft. Precies. Dit principe beschermt personen tegen willekeurige detentie. Ik waardeer dat het de nadruk legt op eerlijkheid. Zijn er nog andere belangrijke rechten in het rechtssysteem? Ja, er is het recht op een eerlijk proces, wat cruciaal is voor gerechtigheid. Absoluut. Een eerlijk proces zorgt voor een goede verdediging en zorgt voor onpartijdigheid. Dat doet het echt. Een ander belangrijk recht is het vermoeden van onschuld totdat het tegendeel is bewezen. Dat is essentieel. Het verschuift de bewijslast naar de aanklager, wat eerlijk is. Juist. Deze rechten vormen de basis voor het behoud van vertrouwen in het rechtssysteem. Daar ben ik het mee eens. Het is wel fascinerend hoe verschillende landen gerechtigheid interpreteren. Dat is het. Als we meer te weten komen over deze verschillen, kunnen we onze eigen rechtssystemen waarderen. Les 8. Streven naar win-win oplossingen. Hallo Elsa, ik was aan het denken over onderhandelingen en of we altijd moeten streven naar een win-win situatie. Hallo Paul, ik denk dat we dat zeker moeten doen. Het zorgt voor langdurige relaties en tevredenheid.
Precies. Als beide partijen het gevoel hebben dat ze iets hebben gewonnen, schept dat vertrouwen. Vertrouwen is essentieel in elke relatie, of het nu persoonlijk of professioneel is. Juist. Bovendien leiden win-win resultaten vaak tot creatievere oplossingen. Absoluut. Samenwerking kan leiden tot nieuwe ideeën waar alle betrokkenen baat bij hebben. Ben je ooit in een situatie geweest waarin een win-win werd behaald? Ja, ik heb ooit met een teamlid over een projectdeadline onderhandeld. We hebben onze behoeften besproken en een compromis gevonden. Dat is een geweldig voorbeeld. Compromis kan een krachtig instrument zijn bij onderhandelingen. Zeker. Het laat zien dat beide partijen bereid zijn te luisteren en zich aan te passen. Ik denk dat het ook belangrijk is om onderhandelingen met een positieve instelling te benaderen. Daar ben ik het mee eens. Een positieve instelling kan de uitkomst beïnvloeden en discussies vlotter laten verlopen. Laten we blijven streven naar win-win situaties in onze toekomstige projecten. Het zal ons werk nog leuker maken. Les 9. De ethiek van besluitvorming. Hallo Elsa, ik heb nagedacht over hoe we situaties van geval tot geval moeten bekijken. Hallo Paul, dat is logisch. Het maakt meer doordachte en genuanceerde beslissingen mogelijk. Precies. Met andere woorden, er is in elk geval een sterke ethische component waarmee rekening moet worden gehouden. Juist. Ethiek kan ons helpen bij het maken van eerlijke en rechtvaardige keuzes. Ben je ooit een situatie tegengekomen waarin ethiek een cruciale rol speelde? Ja, tijdens een groepsproject moesten we beslissen hoe we de taken eerlijk zouden verdelen. Dat is een geweldig voorbeeld. Het is belangrijk om ieders sterke punten en werkdruk in evenwicht te brengen. Absoluut. Het is essentieel om ervoor te zorgen dat niemand zich overweldigd of ondergewaardeerd voelt. En het helpt om een positieve teamdynamiek op te bouwen wanneer iedereen zich betrokken voelt. Precies. Ethische overwegingen kunnen de samenwerking en het vertrouwen binnen een team vergroten. Ik denk dat het ook belangrijk is om open te communiceren over onze beslissingen. Ja, transparantie bevordert begrip en respect onder teamleden. Laten we deze principes in gedachten houden als we samen aan toekomstige projecten werken. Les 10. Het plezier van het ontdekken van nieuwe culturen. Hey Elsa, heb je er ooit over nagedacht om naar verschillende landen te reizen? Hallo Paul, ja, dat heb ik altijd al willen doen. Het ontdekken van nieuwe culturen fascineert me. Ik voel hetzelfde. Elk land heeft zijn eigen unieke tradities en ervaringen te bieden. Precies. Ik ben vooral geïnteresseerd in het proberen van lokale gerechten. Eten is zo'n belangrijk onderdeel van cultuur. Zeker. Stel je voor dat je authentieke gerechten proeft die rechtstreeks van hun oorsprong komen. Het zou geweldig zijn. Ik weet het. Ik heb altijd al streetfood willen proberen in Thailand. Het ziet er zo levendig en smaakvol uit. Dat klinkt heerlijk. Ik zou graag naar Italië gaan voor de pasta en gelato. Jum. En we mogen de verbluffende architectuur en geschiedenis in steden als Rome niet vergeten. Absoluut.
Reizen stelt ons in staat om over geschiedenis te leren op een manier die boeken niet kunnen. Dat is een geweldig punt. Een plek uit de eerste hand ervaren is onvergetelijk. Laten we een lijst maken van landen die we willen bezoeken en beginnen met het plannen van ons avontuur. Les 11. Onze reizenplannen. Hallo Elsa, ik ben enthousiast over onze reisplannen. Hallo Paul, dat is goed om te weten. Hoe zit het met de accommodatiemogelijkheden in deze landen? Geweldige vraag. Veel plaatsen bieden een verscheidenheid aan opties, van hotels tot hostels. Hostels kunnen een leuke manier zijn om andere reizigers te ontmoeten, maar zijn ze comfortabel? Ja, dat kunnen ze zijn. Veel hostels bieden nu privékamers en mooie gemeenschappelijke ruimtes. Dat klinkt aantrekkelijk. Hoe zit het met lokale pensions of homestays? Dat zijn ook uitstekende keuzes. Een verblijf bij de lokale bevolking kan een unieke culturele ervaring bieden. Absoluut. Bovendien kun je vaak genieten van huisgemaakte maaltijden. Precies. Ik hou van het idee om ons onder te dompelen in de lokale levensstijl. Heb je gecontroleerd of er milieuvriendelijke accommodaties zijn? Ja, veel plekken worden duurzamer, wat fantastisch is voor het milieu. Ik ben blij dat te horen. Het maakt reizen verantwoordelijker en leuker. Laten we ervoor zorgen dat we opties opnemen die passen bij ons budget en onze voorkeuren. Les 12. De toekomst van ethiek. Hallo Elsa, ik heb nagedacht over hoe politici zouden moeten spreken over de toekomst van ethiek. Hallo Paul, dat is een belangrijk onderwerp. Een gesprek over hoop kan leiden tot positieve verandering. Precies. Wanneer leiders ethische principes bespreken, vormt dat een visie voor een betere samenleving. Daar ben ik het mee eens. Het is cruciaal dat burgers optimistisch zijn over de bedoelingen van hun leiders. Ja, ethisch leiderschap kan vertrouwen bevorderen en maatschappelijke betrokkenheid aanmoedigen. En door over de toekomst te praten, kunnen mensen zich voorstellen wat er mogelijk is. Waar moeten ze zich volgens jou op concentreren? Kwesties als duurzaamheid, sociale rechtvaardigheid en gelijkheid zijn van cruciaal belang voor de toekomst. Absoluut. Deze onderwerpen vinden weerklank bij veel mensen en kunnen gemeenschappen verenigen. Bovendien kan het aanpakken van deze problemen helpen bij het bepalen van beleid dat iedereen ten goede komt. Ja, het is essentieel voor politici om transparant te zijn over hun plannen en acties. Transparantie zorgt voor geloofwaardigheid en laat zien dat ze de publieke opinie waarderen. Ik hoop dat meer leiders deze aanpak omarmen. Een hoopvolle boodschap kan levens veranderen. Zeker. Laten we gesprekken over ethiek en hoop in onze eigen gemeenschap aanmoedigen. Les 13. Het genie van Mozart. Hey Elsa, wist je dat tegen de tijd dat Mozart zijn tienerjaren bereikte, hij al veel symfonieën had geschreven? Hallo Paul, dat is ongelooflijk. Het is moeilijk te geloven dat zo'n jonge componist zoveel zou kunnen creëren. Toch, zijn talent was buitengewoon en hij begon met componeren toen hij nog maar 5 jaar oud was. Dat is verbazingwekkend.
Wat heeft hem volgens jou op zo'n jonge leeftijd geïnspireerd? Ik denk dat de muzikale achtergrond van zijn familie een grote rol speelde, vooral zijn vader, Leopold. Dat is logisch. Een ondersteunende omgeving kan talent echt stimuleren. Precies. Mozarts vroege blootstelling aan muziek zorgde ervoor dat zijn creativiteit tot bloei kwam. Wat is je favoriete stuk van Mozart? Ik ben dol op zijn Eine kleine nachtmuziek. Het is zo levendig en vrolijk. Dat is een klassieker. Ik geniet van zijn pianoconcerten. Ze combineren elegantie en emotie op prachtige wijze. Absoluut. Het is verbazingwekkend hoe zijn muziek vandaag de dag nog steeds bij mensen aanslaat. Ja, Mozarts genialiteit overstijgt de tijd en maakt hem tot een tijdloos icoon in de klassieke muziek. Laten we eens samen naar enkele van zijn werken luisteren. Het zou een geweldige ervaring zijn. Les 14. Avonturen in de wildernis. Hallo Elsa. Ik heb net gelezen dat Kane onmiddellijk na zijn terugkeer de wildernisgebieden rond Georgian Bay introk. Hallo Paul, dat klinkt intrigerend. Waar was hij naar op zoek in die wilde gebieden? Hij was op zoek naar avontuur en inspiratie voor zijn volgende ontdekkingstocht. De landschappen zijn adembenemend. Ik kan het me voorstellen. Sault-Zee, Marie en Lake Huron bieden zo'n verbluffende natuurlijke schoonheid. Absoluut. De mix van bossen en water maakt het een perfecte omgeving voor ontdekkingstochten. Is hij tijdens zijn reis tegen uitdagingen aangelopen? Ja, het navigeren door de wildernis kan moeilijk zijn, vooral bij onvoorspelbaar weer. Dat moet zijn vaardigheden op de proef hebben gesteld. Wat voor voorbereidingen denk je dat hij heeft getroffen? Hij had waarschijnlijk essentiële spullen meegenomen, zoals kaarten, voedselvoorraden en hulpmiddelen om te overleven. Slim denken. Het hebben van de juiste uitrusting kan in het wild een groot verschil maken. Zeker. Bovendien is het begrijpen van de plaatselijke fauna cruciaal voor de veiligheid. Het is fascinerend hoe de natuur zowel mooi als uitdagend kan zijn. Precies. Het verkennen van dergelijke gebieden kan onze waardering voor het milieu vergroten. Les 15. Het platteland verkennen. Hallo Elsa. Ik heb net een reis gepland door een aantal pittoreske stadjes op het platteland. Hallo Paul, dat klinkt ongelooflijk. Ik hou van het idee om charmante dorpjes te verkennen. Precies. We kunnen ons onderdompelen in de lokale cultuur en genieten van adembenemende landschappen. Welke steden staan op je lijst? Ik denk aan een bezoek aan plaatsen zoals Bath, met zijn prachtige architectuur, en de Cotswolds. Geweldige keuzes. De Cotswolds staan bekend om hun glooiende heuvels en schilderachtige stenen huisjes. Ja, ik kan me het prachtige landschap en de vredige sfeer al voorstellen. En het lokale eten moet heerlijk zijn. Ik zou graag traditionele gerechten proberen. Absoluut. We moeten op zoek gaan naar lokale markten en restaurants van boer tot bord. Dat klinkt perfect. Verse ingrediënten maken een maaltijd zoveel aangenamer. Bovendien konden we lokale ambachtslieden ontmoeten en meer te weten komen over hun ambachten.
Ik vind dat een geweldig idee. Het is een geweldige manier om contact te maken met de gemeenschap. Laten we ervoor zorgen dat we genoeg foto's maken om ons avontuur vast te leggen. Les 16. Vrijdagtractaties op het werk. Hey Elsa, heb je gehoord over de vrijdagtraditie in ons kantoor? Hallo Paul, nee, dat heb ik niet. Wat is de traditie? Op vrijdagmiddag maakt Sarah popcorn voor iedereen. Dat klinkt heerlijk. Ik kan me al voorstellen dat de geur de personeelskamer vult. Het is de beste manier om te ontspannen na een drukke week. We zitten allemaal bij elkaar en genieten ervan. Ik vind dat geweldig. Het moet een groot gevoel van gemeenschap creëren binnen het team. Absoluut. Het is een leuke manier om met elkaar in contact te komen en verhalen te delen. Heb je een favoriete popcornsmaak? Ik ben een grote fan van karamelpopcorn. Het is de perfecte mix van zoet en zout. Ik heb liever klassieke boterpopcorn. Simpel, maar zo bevredigend. Er is iets speciaals aan het samen genieten van iets lekkers aan het einde van de week. Zeker. Het zorgt ervoor dat de werkplek meer als een familie aanvoelt. Laten we Sarah de volgende keer zeker bedanken voor haar heerlijke popcorn. Les 17. Eenvoudig koken. Hey Elsa, ik ben de laatste tijd aan het experimenteren in de keuken. Hallo Paul, dat klinkt spannend. Wat heb je gemaakt? Ik heb geprobeerd zelfgemaakte pizza te maken. En het is geweldig geworden. Wauw, dat is indrukwekkend. Was het moeilijk te maken? Niet echt. Het is vrij eenvoudig als je de juiste ingrediënten hebt. Dat is goed om te weten. Welke toppings heb je gekozen? Ik koos voor klassieke pepperoni en verse groenten. Het was heerlijk. Ik vind het heerlijk om champignons en olijven toe te voegen voor extra smaak. Geweldige keuze. Hoe zit het met het deeg? Heb je het helemaal opnieuw gemaakt? Ja, dat heb ik gedaan. Het is verrassend eenvoudig en het smaakt zoveel beter dan in de winkel. Daar ben ik het mee eens. Vers deeg maakt een groot verschil. Heb je nog andere recepten die je lekker vindt? Ik vind het heerlijk om roerbakken te maken. Het is snel, gezond en je kunt alle groenten gebruiken die je hebt. Dat klinkt perfect voor drukke dagen. We zouden samen een kookavond moeten hebben. Les 18. Een speciaal diner plannen. Hey Elsa, wat dacht je ervan om vanavond een speciaal diner te hebben? Hallo Paul, dat klinkt geweldig. Maar waar moeten we heen? Ik was aan het denken dat we dat nieuwe Italiaanse restaurant in het centrum zouden kunnen proberen. Oh, ik heb er geweldige dingen over gehoord. Hun pasta zou geweldig moeten zijn. Ja, bovendien hebben ze een gezellige sfeer die perfect is voor een speciale avond. Dat is waar. Ik hou ervan als restaurants een warme en uitnodigende sfeer hebben. Moeten we reserveren? Ik heb gehoord dat het in het weekend druk is. Goed idee. Het is altijd beter om het zekere voor het onzekere te nemen.
Wat ga je bestellen? Ik ben verscheurd tussen de risotto en de pasta met zeevruchten. Ze klinken allebei heerlijk. Moeilijke keuze. Ik ga misschien voor een klassieke margherita pizza. Daar kun je nooit fout mee gaan. Absoluut. En we moeten zeker ruimte vrijmaken voor het toetje. Les 19. Schatten uit thrift shopping. Hey Elsa, ik ben gisteren in de kringloopwinkel gaan winkelen en heb een aantal geweldige pareltjes voor in huis gevonden. Hallo Paul, dat klinkt spannend. Wat heb je gevonden? Ik ontdekte een prachtige vintage lamp en enkele unieke fotolijsten. Wauw, die klinken fantastisch. Vintage items kunnen een ruimte echt karakter geven. Precies. Ik vind het geweldig dat elk stuk zijn eigen verhaal heeft. Ben je ooit kringloopwinkelen geweest? Ja, ik vind het geweldig. Ik heb ooit een geweldige retrostoel gevonden die ik nog steeds gebruik. Dat is geweldig. Kringloopwinkels kunnen net als schattenjachten zijn. Absoluut. Je weet nooit welke verborgen schatten je zou kunnen ontdekken. Ik heb ook wat oude platen gevonden. Ze hebben zo'n warm geluid vergeleken met digitale muziek. Dat is zo waar. Naar vinyl luisteren heeft een nostalgisch gevoel. Wat is je favoriete plaat? Ik heb een klassieker van de Beatles gevonden. Het is echt een juweeltje. Met de Beatles kun je niet fout gaan. Laten we binnenkort samen een kringloopwinkeltrip plannen. Ja, het zou leuk zijn om te ontdekken en te zien welke schatten we kunnen vinden. Les 20. Rolvaardigheden voor sushi. Hey Elsa, ik heb geprobeerd thuis sushi te maken en het was bijna een succes. Hallo Paul, dat is geweldig. Welk deel vond je uitdagend? Ik moet meer oefenen met het goed rollen van de sushi. Het bleef maar uit elkaar vallen. Dat is een veel voorkomend probleem. Er is een beetje techniek voor nodig om het precies goed te krijgen. Zeker. Ik heb wat tutorials bekeken, maar ik worstelde nog steeds met het rollende gedeelte. Heb je geprobeerd een bamboemat te gebruiken? Het kan echt helpen bij de vorm. Ik heb het gedaan. Het maakte een verschil, maar ik denk dat ik wat voorzichtiger moet zijn. Ja, te veel druk kan alles wegdrukken. Oefening baart kunst. Precies. Ik wil verschillende soorten onder de knie krijgen, zoals California rolls en nigiri. Die zijn heerlijk. Als je eenmaal aan het rollen bent, ben je een sushi-professional. Ik hoop het. Misschien kunnen we samen een sushiavond houden en oefenen. Dat klinkt als een leuk idee. We zouden kunnen experimenteren met verschillende vullingen. Ja, laten we er een smakelijke leerervaring van maken. Les 21. Anticiperen op avontuur. Hey Elsa, ik kan niet wachten op onze aanstaande reis. Hallo Paul, het wordt een onvergetelijke ervaring. Waar ben je het meest enthousiast om heen te gaan? Ik kijk er echt naar uit om de nationale parken te verkennen. Het landschap zal adembenemend zijn. Absoluut.
Wandelen door deze landschappen zal zo verfrissend zijn. En de dieren in het wild. Ik kan niet wachten om alles te zien, van herten tot adelaars. Ja, gewoon in de natuur zijn kan zo verjongend zijn. Welke activiteiten wil je proberen? Ik zou graag gaan kajakken op de meren. Het klinkt als zo'n rustige manier om van de omgeving te genieten. Dat klinkt inderdaad vredig. Ik kijk ernaar uit om wat fotografie te proberen terwijl we daar zijn. Geweldig idee! Door die momenten vast te leggen, kunnen we de reis voor altijd onthouden. Precies. We moeten ook leuke avondactiviteiten plannen, zoals sterren kijken. Ja, de sterrenhemel zal daar ongelooflijk zijn, ver weg van de stadslichten. Laten we een lijst maken van dingen die we willen doen en zien. Dit avontuur wordt episch. Zeker! Ik voel de opwinding al toenemen. Les 22. Het perfecte appartement vinden. Hey Elsa, ik was op zoek naar een nieuw appartement. En dat is best een uitdaging. Hallo Paul, dat kan ik me voorstellen. Met welke factoren houdt u rekening? Nou, ik heb een plek nodig met wasfaciliteiten of op zijn minst wasserettes in de buurt. Dat is een goed punt. De was doen in uw gebouw kan veel tijd besparen. Precies. Ik concentreer me ook op de locatie. Dicht bij het werk en de winkels zijn is belangrijk. Ja, gemak kan een groot verschil maken in je dagelijkse routine. Hoe zit het met de maat? Ik ben op zoek naar een slaapkamer. Ik wil genoeg ruimte om me op mijn gemak te voelen zonder het budget te overschrijden. Dat is slim. Het is belangrijk om een evenwicht te vinden tussen grootte en budget. Heb je goede opties gevonden? Een paar. Sommige plaatsen zijn een beetje klein, maar ze hebben geweldige voorzieningen. Voorzieningen kunnen een meerwaarde zijn. Heb je nagedacht over wat je nog meer wilt, zoals parkeren of een sportschool? Ja, ik zou graag een sportschool willen, maar misschien moet ik een compromis sluiten over parkeren. Het draait allemaal om prioriteiten. Blijf zoeken. De juiste plek is er voor jou. Bedankt, Elsa. Ik waardeer je advies. Ik hou je op de hoogte van mijn zoektocht. Les 23. Uw factuur begrijpen. Hallo Elsa, ik heb net mijn rekening ontvangen en ik ben een beetje in de war over sommige kosten. Hallo Paul, ik begrijp hoe dat frustrerend kan zijn. Wat lijkt het probleem te zijn? Nou, je rekening lijkt nu in orde, maar ik heb een aantal onverwachte kosten opgemerkt. Dat is zeker de moeite van het bekijken waard. Wat voor soort kosten zijn dat? Er zijn servicekosten waarvan ik me niet kan herinneren dat ik ermee heb ingestemd. Soms kunnen die aanklachten binnensluipen. Heb je overwogen contact op te nemen met de klantenservice? Ik denk dat ik dat zal doen. Ze moeten alles duidelijk kunnen uitleggen. Precies. Het is altijd het beste om eventuele twijfels weg te nemen. Als je nog vragen hebt, stel ze dan gerust. Bedankt. Ik waardeer je hulp. Het is fijn om iemand te hebben om erover te praten. Geen probleem.
Het begrijpen van rekeningen kan lastig zijn, vooral met al die kleine lettertjes. Zeker. Ik zal ervoor zorgen dat ik de volgende keer alles goed doorlees. Les 24. Actief blijven. Hallo Elsa. Ik heb nagedacht over manieren om dit seizoen actief te blijven. Hallo Paul, dat is een goed idee. Actief blijven is belangrijk voor onze gezondheid. Precies. Ik overweeg om lid te worden van een lokale wandelgroep om nieuwe paden te verkennen. Dat klinkt fantastisch. Wandelen is een geweldige manier om tijdens het sporten van de natuur te genieten. Ja, bovendien is het een perfecte gelegenheid om nieuwe mensen te ontmoeten die van het buitenleven houden. Zeker. Wat is je laatste stap voordat je lid wordt van de groep? Ik moet hun schema bekijken en zien welke wandelingen bij mijn beschikbaarheid passen. Dat is slim. Vooruitplannen maakt het makkelijker om je te binden. Ik wil ook investeren in goede wandelschoenen. Comfort staat centraal. Absoluut. De juiste uitrusting kan een groot verschil maken tijdens lange wandelingen. Na het wandelen zou ik yoga kunnen proberen om mijn flexibiliteit te verbeteren. Dat is een geweldige aanvulling op wandelen. Het helpt bij herstel en ontspanning. Ja, ik ben enthousiast over deze activiteiten. Ze houden me gemotiveerd en fit. Les 25. Een vergadering plannen. Hallo Elsa, ik vroeg me af hoe laat het is voor jou om elkaar vandaag te ontmoeten. Hallo Paul, wat dacht je ervan als we elkaar om 14 uur ontmoeten? Dat klinkt perfect. Het geeft ons voldoende tijd om ons voor te bereiden. Precies. We kunnen koffie drinken en ons project bespreken in een ontspannen setting. Ik vind dat een geweldig idee. Een ongedwongen sfeer kan voor meer creativiteit zorgen. Absoluut. Bovendien is het fijn om even afstand te nemen van onze bureaus. Toch, een andere omgeving kan onze productiviteit echt verhogen. En we kunnen zonder afleiding over ideeën brainstormen. Heb je specifieke onderwerpen in gedachten? Ja, ik wil me concentreren op onze presentatie en hoe ik het publiek kan betrekken. Geweldig! Ik heb een aantal innovatieve ideeën waarvan ik denk dat ze goed zullen aanslaan. Ik kan niet wachten om ze te horen. Laten we deze vergadering zo productief mogelijk maken. Zeker. Ik kijk er naar uit. Laten we elkaar ontmoeten in dat café bij het park. Perfecte keuze. Tot ziens om 14 uur.